Ah, goeie. Ja. Mooi we jou dadelijk wel even wat vregen, hè? Waar ben je jou mee dwaande? Ik ben strepen aan het zetten. Ja, eerst verklikken en morgen komen er nieuwe strepen erop. En al die strepen die wij dus in Friesland sjuggen op de verschillende fietspaden, daar ben je dus verantwoordelijk voor? Oh, net al ja, hè? Maar wel gedeelte, ja. En is dit nou nog een precies werkje? Ja, je probeert het zo rug mogelijk, hè? En de oude stippellijn val je en dan verklikken naar de boterkant. En morgen komt een grote machine en die zet de kantlijn erop. Ga je het ook wel eens mooi maken dat je net goed oplet en dat scheef hier? Nou ja, dat kan wel, maar ik kan altijd nog wel een beetje bijwerken hè, met de hand. Maar ja. Is het mooi werk om te doen? Ja, zeker. Zeker. En waarom vind je het zo noffelijk? Ik ben altijd mooi boeten, hè? Vrij. Ik ben eigenlijk een beetje eigen baas normaal op hoe je aan het werk bent. Dat is een beetje. En ging je dan ook nog wel eens door Friesland heen en dat je denkt, oh ja, dat wil ik nog wel, daar wil ik doen? Ja, zeker. In principe zit er heel Nederland. Dus kom overal. Fietspaden, maar ik doe bedrijfshallen, sportveldjes, van alles. En hoeveel meter met jou nog? Dit is nog 5 kilometer en 5 kilometer waarom. Nou, dan wens je je nou een soort succes, want je bent er net klaar. Dankjewel. Yo, hoi.